Docent vertrokken bij Scalda vanwege grensoverschrijdend gedrag. En dat terwijl er al een rechtszaak loopt tegen een andere Scalda-docent. Ook vanwege grensoverschrijdend gedrag. En verder in deze Zeeland Nu. Hier komt de grootste batterij van Nederland. En indrukwekkend eerbetoon aan zieke Eddy Bogaerts. Goedenavond. Scalda heeft het contract van een docent beëindigd nadat hij zich schuldig had gemaakt aan grensoverschrijdend gedrag richting een student. De docent heeft dit zelf eind januari bij zijn werkgever gemeld. Om de mbo-studenten en hun ouders te informeren heeft Scalda vorige week een brief gestuurd. Het gaat om een docent van de opleiding Software Development in Vlissingen. Het is niet duidelijk wat er precies is gebeurd tussen de docent en de student. Zowel de politie als de school bevestigen dat er aangifte is gedaan tegen de docent. Het is hier rustig op het schoolplein bij Scalda. Maar dat komt omdat het op dit moment voorjaarsvakantie is. De ouders en studenten zijn vorige week door de school al geïnformeerd over het incident. Wat er precies is gebeurd is niet bekend. Maar de politie laat weten dat er meerdere vormen zijn van grensoverschrijdend gedrag. En dat er niet altijd sprake is van dwang. De school sluit zich aan bij deze uitspraak. Het opvallende is dat er op dit moment een rechtszaak loopt tegen een andere docent. Er is sprake geweest in 2019 van grensoverschrijdend gedrag bij 2 studenten. Zij moesten seksuele handelingen uitvoeren. De school riep toen op bij andere studenten dat als er sprake is van een onveilig gevoel of als zij zich niet veilig voelden, dat zij zich altijd konden melden. Scalda laat in de brief weten dat ze gesprekken hebben gevoerd met de betrokkenen. De school wil verder niet reageren. Ouderen bezuinigen op de warme maaltijd merkt Zo Lekker. Dat is een tafeltje dekje maaltijdservice in Terneuzen. Het bedrijf scoort hoog bij kwaliteits- en tevredenheidsonderzoeken. Maar toch hebben zo'n 50 ouderen maaltijden afgezegd. Een aantal mensen hebben bijvoorbeeld 7 maaltijden in de week. Dat ze in één keer terug gaan naar 3 maaltijden in de week. En als je dan dieper gaat vragen, dan kom je er dus achter dat het heel erg lastig wordt voor veel mensen om de energierekening en dergelijke te betalen. Op deze dag kunnen ouderen in Terneuzen kiezen tussen een Hollandse maaltijd met rookworsten en puree of voor Indische eten. 's Morgens vroeg gekookt en voor 12 uur thuisgebracht. Van de maaltijdservers kunnen enkel mensen gebruik maken die zelf niet meer kunnen koken. Zwaar geconcentreerd werk, want het moet allemaal kloppen. Dus bijvoorbeeld Jan die is hier bezig met de koffertjes klaar te zetten. En dan moet yoghurt in, of een nagerechtje, of een stukje fruit, of rauwkost, soep. En dat ziet hij op een bonnetje en dat moet er wel allemaal in zitten dan. Want het is voor iedereen weer anders. Iedere keuze is anders. Maar door de hoge energieprijzen zien een aantal ouderen zich dus genoodzaakt om te bezuinigen op deze voorziening. Wat vindt u daarvan? Triest. Dat is heel triest. Want ik bedoel, maaltijd zeker voor ouderen. Er zijn 2 momenten heel belangrijk en dat is de visite die per dag komt en de warme maaltijd. Ik bedoel, dat is het moment van de dag voor die mensen. Die vrijwilliger die aan de deur komt, die eventjes meeloopt, goeiedag zegt, praatje maakt. Dat is een heel belangrijk moment. Dus het is in en in triest dat je juist op zo'n primaire behoefte, dat je erop moet gaan bezuinigen. Ja. Zo'n 200 maaltijden staan klaar voor de ouderen van de gemeente Terneuzen. Maar dat zijn er dus tientallen minder dan gebruikelijk. Dat de ouderen nu bezuinigen op hun warme maaltijden, dat vinden voedingsdeskundigen zorgelijk. Nou, ik vind dat wel een kwalijke zaak eigenlijk, want de warme maaltijd is draagt voor een groot deel bij aan onze voedingsinname. Dus als de warme maaltijd wegvalt, dan moeten we best veel andere producten tot ons nemen om nog tot een volwaardige voeding te kunnen komen. Ouderen die bezuinigen op warm eten lopen daardoor het risico ondervoed te raken. Dat is gewoon zonde om daarop te bezuinigen, want ik snap dat iedereen in de geldzorgen heeft of kan hebben. Maar als je bezuinigt op de maaltijd, kun je later weer hogere kosten krijgen doordat je bijvoorbeeld ondervoed raakt, omdat je te weinig binnenkrijgt. En ja, ben je vaker ziek, ja, daar gaan ook allemaal kosten in zitten. Hè? Dus op de langere termijn is het niet echt besparen. Het is nu nog een kaal terrein, maar hier in Vlissingen-Oost moet het grootste batterij-energieopslagsysteem van Nederland komen.
Bij elkaar is de batterij 30 bij 70 meter en het bestaat uit verschillende losse modules. De superbatterij kan energie opslaan die bijvoorbeeld door windmolens wordt opgewekt. Het bedrijf achter het complex is ook bekend van de productie van laadpalen. Eind dit jaar moet de superbatterij klaar zijn. Zo'n 70% van de buschauffeurs in Zeeland doet vandaag mee aan de staking, zegt vakbond FNV. De chauffeurs eisen tot 17% loonsverhoging en ook een lagere werkdruk. Ook komende vrijdag wordt er gestaakt. 2 weken geleden legden Zeeuwse chauffeurs ook al het werk neer. Toen deed zo'n 80% mee. Gaan we frietjes eten? Ja, Mag ik pannenkoeken eten? ja. Het was vandaag Yes Day bij 11 locaties van kinderopvang Walcheren. Vandaag waren de kinderen de baas. De juffen moeten vandaag alleen maar ja zeggen. De kinderparticipatie staat bij ons vooraan. En we vonden het eigenlijk wel belangrijk om eens te kijken van wat doen de kinderen als ze het echt voor het zeggen hebben vandaag. Deze kinderen van opvang De Tuimelaar kozen ervoor om naar de kinderboerderij te gaan. Want ik ben daar nog nooit geweest. Vandaag horen kinderen dus alleen maar ja, al zijn er wel wat regels. Ze mogen bijvoorbeeld maximaal €5 per persoon uitgeven. Het is de eerste Yes Day bij de kinderopvang en iedereen is enthousiast. De kinderen komen echt met verrassende dingen. En ik zou zeggen volgend jaar weer. Dit zijn beelden van ritten bij een proefopstelling van zonnepanelen op een dijk. Uit onderzoek van TNO blijkt nu dat dijken die bedekt zijn met gras ongeschikt zijn om zonnepanelen op te leggen. Want doordat er onder de panelen te weinig licht komt, wordt het gras te zwak om de grond goed bij elkaar te houden. En ook het Zeeuwse waterschap Scheldestromen doet mee aan dit onderzoek. Zonnepanelen kunnen wel op dijken met een harde bedekking, zoals asfalt. De oorlog in Oekraïne duurt nu een jaar en 2600 mensen uit dat gebied hebben in Zeeland een opvangplek gekregen. Ludmila Tartakovska uit Kiev die woont inmiddels in Zierikzee, waar een paar honderd Oekraïners worden opgevangen. Inmiddels heeft daar 80% van hen werk gevonden, ook Ludmila. Dolgelukkig is ze met haar werk in Hartje Zierikzee. Even lijkt de oorlog in Oekraïne ver weg. Я не думаю кожної хвилини про те, що відбувається в Україні. Я відволікаюся. 2 maanden geleden ontvluchtte ze met 2 zonen het belaagde Kiev. Hier kon ze haar werk als nagelstiliste weer oppakken. Єдиний момент – це мовний бар'єр. А так я почуваюся дуже впевнено. Ik vind dat ze het geweldig doet, ja. Het is een beetje moeilijk nog met de taal, maar we komen er wel uit hoor. De dienst nagels hadden we nog niet, dus we zijn superleuk voor ons, goede toevoeging en voor haar gelijk een baan. En bevalt het een beetje om haar erbij te hebben? Ja, ze is ontzettend aardig, zachtaardig, lief, maar het leukste is voor ons echt super tevreden klanten. Iedereen loopt helemaal mee weg, dus ja, leuk. Dit is het oude Cornelia. In het voormalige verpleeghuis wonen nu 230 gevluchte Oekraïners. Ludmila woont hier met haar kinderen en hun hond. Дуже подобається, ми вже потрошки обживаємось. Haar schoonzus Jelena verblijft sinds kort ook in Zierikzee. Net als iedereen in de opvanglocatie volgen ze het verloop van de oorlog op de voet. Тому що я не знаю, що буде через 5 хвилин в Україні. Я не хотіла сидіти вдома, я хотіла працювати, тому що це дуже важко сидіти в 4 стінах. Ze maakt zich constant zorgen over familie en vrienden in Oekraïne. Velen van hen vechten aan het front. Да, very much. Very much. Very much. Дуже багато і дуже багато людей, які не повертаються вже додому. Niet meer kunnen terugkeren naar haar vaderland. Dat is haar grootste angst. Це саме страшне. En als je zoveel zorgen hebt, dan is je werk een reddingsboei. Мені дуже подобається. En een indrukwekkend eerbetoon gisteren in Schravenpolder bij het huis van Eddie Bogaert. Organisator van Ride for the Roses. Hij heeft zelf kanker en heeft te horen gekregen dat hij nog maar enkele weken te leven heeft.
Eddie Bogaert zette zich in voor Muziektheater Zeeland, was jarenlang voorzitter van de ZLM-tour en is ook bekend als wielerspeaker. Tientallen mensen stapten daarom op de fiets om langs het huis van Eddie in Schravenpolder te rijden en hem te groeten. Een emotionele bijeenkomst. Ja, ik ervaar het als een vorm van dankbaarheid. Ik heb kennelijk toch dingen gedaan die mensen dusdanig aanspreken dat ze bereid zijn om in de kou in sportkleding hier naartoe te fietsen. Ja, dat is prachtig. Kom je uit Amsterdam? Ja, tuurlijk. Allemaal, je bent gestoord, joh. Nee, helemaal niet. Waarom zo? Hey, jongen. Wow. Ja, u heeft veel betekend voor het wielrennen, maar wat heeft het wielrennen voor u betekend? Hey. Leuke vraag. Het heeft me heel veel vriendschap opgeleverd. Ik heb zoveel mooie dingen. Dit mag je er niet uitknippen. Dat kom ik je halen. Ik heb 2 prachtige kinderen en een geweldige bonuszoon. Ik heb hartstikke lieve kleinkinderen. Ik heb het Muziektheater Zeeland. Ik heb Delta-Ruit en ik heb het wielrennen. Allemaal schitterende momenten. En ik ga binnenkort, helaas te vroeg, ga ik als een gezegend mens hier weg. En dat is zo'n steun om weg te gaan. Dat is echt zo'n steun. Dus dat heeft het wielrennen meegebracht. Het was in Zeeland warmer dan gisteren, tot wel 12 graden vandaag. Maar zonnig was het ook weer niet. En er viel ook nog wel wat regen. Morgen breekt de zon door en zijn er droge periodes, maar het blijft wisselvallig. En luister op onze site naar de verkiezingsdebatten die we uitzenden op de radio in de Zeeuwse Kamer. Iedere dinsdag en woensdag. Vandaag waren de lijsttrekkers van de PVV, Forum en BVNL in de studio. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu nog een hele fijne avond.